Concertkoor Surgem Corda staat aan de vooravond van een bijzonder concert. Volgende week vrijdagavond in de Grote Kerk onder leiding van dirigent Erik Kotterink. Muzikale begeleiding door het Nederlands Begeleidingsorkest. We gaan twee hele bijzondere stukken uitvoeren. Allereerst van Szymanowski, het Stabat Mater. En dan daarna nog het Stabat Mater van Rossini. En wat is er nou zo bijzonder aan Szymanowski? Nou, Szymanowski is bijzonder omdat we dat nog nooit eerder hebben uitgevoerd. Het is een Poolse componist. En u weet misschien ook wel dat 75 jaar geleden ook in Arnhem... Polen waren betrokken bij de slag om Arnhem. Dus dat is een van de redenen. Een andere reden is dat het Nederlands Begeleidersorkest 25 jaar bestaat. En die hebben ons min of meer gevraagd om dit werk ook uit te voeren. Was het nog een beetje een risico? Nou, een risico financieel natuurlijk wel. Want Szymanowski is nog niet 80 jaar overleden. Dat betekent dat er allerlei rechten aan zijn verbonden. Maar dat is via de Poolse ambassade allemaal goed geregeld. Hoe is het koor zelf bevallen? Wat waren de reacties? Weet u dat misschien ook? Ja, de reacties waren natuurlijk van Szymanowski. Eerst natuurlijk, het was onbekend. En als je iets niet kent, dan weet je niet wat je ermee moet. Dus dat was in eerste instantie ook wel best lastig in het begin. Maar na weken van studeren, dan merken ze toch ook wel dat echt een hele goede muziek is. En ja, goede muziek, daar ga je altijd van houden. En ik denk dat menig toch wel van Szymanowski is gaan houden. Ondanks het feit dat het af en toe wat moderner klinkt. Voorafgaand aan het concert geeft Marcel Zwitser om 7:00 een lezing over het Stabat Mater van Szymanowski in de Schouw. Het concert begint om 8:15 en de zaal is open om 8:15.